Kiest u die zelf? Want wij hebben eigenlijk altijd wel even een politiek item, een politicus aan tafel. Maar dan is het helemaal nij. Hè? Een nij gezicht aan het firmament. Was die zelf, eens even wat over die zelf vertellen? Jazeker, ik ben Annemiek Venema, trouwd, ben in Koortse-Tille. Ik kom uit Twente, dus ik ben geen geboren en getogen Fries. Maar in die tijd had ik me wel een heel prutte, toen ik hier kwam in de bijjoen, in vrijwilligerswerk, in meesken, dat je overal wat bijjaren. Nou, in dezelfde tijd had ik de taal wat muziekje te leren, dus ik ken af en toe eens wat hakkelen, dat er eens een Nederlands weer doorheen komt. Doe mijn best. Nou, het klinkt heel Fries, hè, jongens? Ja, ja, dus goedgekeurd. Ja. Dat dank je wel. Ja, en dan je ben je dus in de Koortse Tille. En de komst wel van een pleert. Dus toen heb ik een landbouwopleiding dient. Ik denk, Lely staat rond wel. Ja, nee, helemaal goed, dat klopt. Ja. Ik ben opgegroeid in Hengelo, op een pleert. En van daaruit ben ik op een has in de Ronde terug te komen. Daar heb ik mijn man getroffen en zo ben ik in Friesland terug te komen. En zit je hem nou ook op een pleert? Of, Nee, we zijn je wel buitenuit. Mijn man die had ook een trekker- en machinehandel. En we hadden geen vee en andere dingen. Ja, wel een hele leven hoen vanzelf. Ja, precies, precies. En ik begreep het waren schattige famkes. Ja, hele leven mensen. Anke en Femke, een van Traaien en een van de Nier. Toch net verneemd, hè? Nou, een beetje wel. Nou, prachtig, prachtig. Ja, op een gegeven moment dan denk je dus van, nou, ik sluit me aan bij de BBB. Dat heeft, denk ik, een skof geliend. Maar dan is het best wel om dan een eigen, het is maar een afdeling te beginnen in Achtkarspelen. Dat gaat, denk ik, net samen. Nee, dat weer een heel traject. Ja, ik kwam natuurlijk op Hassen en dan ga je squallen. Dan komt er wat in onrijds in mij alles. En zo ben ik lid worden. En op een gegeven moment toen kwam het bericht ik kwam via de mail verbinden. U bent op zoek naar de Friese gemeenten. Hè, van god, binnen derk mensen die het actief willen willen. Maar zo had ik dacht van nou, toch eens heen even een hefje. Nou ben we niet hier verder. Een heel heftig hier ik gewoon, maar een heel zorgvuldig proces wat we direct in hoorn hebben. Maar kandidaten die uitzichtjes, die van allerlei dingen cursussen volg je moesten. Ja, vertel er eens in. Wat voor soort dingen hem dient? Nou, we gaan sowieso een basiscursus, maar debattrainingen hebben we gewoon. We gaan een dag gewoon werd je omgaan kennen met media. En als ik is dat zeg ik eigenlijk net bedenken. Maar daarna staan we dan ook, dan ben ik de meeste mensen van onze ploeg, die hadden cursus volgen hier in Karspelen. Van de politiek actief, van de gemeente uit. Ja, daar leert de examenprutten weer van bij. Ja. En dat is het wel. We zijn fris, we gaan prutten te leren. Maar zoals die is het wel weer een beetje jippen erin. En hoe gaat nou zoals mij de lijst samenstellen? Dus de heeft een bestuur of een commissie? Nou, we hebben het landelijke bestuur natuurlijk. Ja. En dat had zich onderverdeeld naar een Fries kernteam. En in dat kernteam, dat ben eigenlijk de kwarte lijntjes naar alle orenafdelingen en de orengemeentes die het mij doen. We doen maar 8 gemeentes mij in Friesland, dus best wel een heel soort. En van daaruit hebben we een ploeg samengesteld in de Karspelen. Bestaande uit, volgens mij ben we mijn man eens te zien over. En daarin zit eigenlijk uit alle lagen wat wij hebben meestal uit alle dwarpen. En daar is ook weer zo'n prutten van. En in al die tijd leerst ik ook kennen. En dan komt ik steeds meer dingen zien van de stinkst in de gemeente. Het kind oors. Het mat makkelijker kennen. Ja, en dan een listloeker. Ik bedoel, ik zeg, nou ja, ik stil plakken size of zo'n op een list. Maar listloeker is dan toch nog even heeft de landelijke ambities daarin? Landelijke ambities, waar ik net zei. We gaan natuurlijk een jong gezin thuis. Ja. En voor eerst vind ik toch eigenlijk wel dat we hier in de gemeente, dat we daar eerst maar eens beginnen met, dat het wat makkelijker maakt, met procedures, met alles wat er maar in verbeteren kan. Het is landelijk, we weten al hier hoe het gaat met het landelijke. Ja. Daar wordt een aardige soort in ompraat, maar dat willen we eigenlijk in de gemeente zo verbeteren dat het echt een beetje meer bij de mensen komt. Dat mensen zelf mee praten kunnen, inspraak hebben, makkelijke procedures, dat je net overal achterom zitten matten. En ambtenaren die binnen hartstikke druk aan het werk, maar dit wordt het hun echt lastig maken. Ja. Wie denken dat het wat nuchterder mat? Want ik heb het idee dat Achtkarspelen best wel een nuchtere gemeente is. Ja, dat is ze. De inwoners binnen dat zeker. Het is een gemeente, tenminste zo ervaar ik het dan, dat mensen nuchter al van hunzelf uit binnen. Maar dat het dan toch in de regeltjes en in de procedures, het is soms wel heel lastig wijs om te weten wat je al je terug te matten. En heb je een programma kleren? Ja, we hadden de hele zomer dus een beetje om werken. Ja. We hebben vanuit het landelijk een kapstokprogramma gekregen. En daarin hebben we de accenten van het Karspelen echt verwerken.
Maar het leidt nou bij de vormgeving. Ik verwacht hem nou maar een week als 12 definitief te gaan. Nou, en wat ben dan die accenten? De Sais krijgt al even regelgeving, hè, maar... Ja, maar dat ben ik hele positieve dingen. Want de orenverkiezingsprogramma's ben ik nog net bekend. En ik ben ook wel heel benieuwd hoe het erin gaat. Want ja, het is aan de ene kant... je mag al wel graag opkomen voor de meesten. Maar die ben natuurlijk echt met oren... team zei ze ook ondergang. Dat je de verbinding wat ziekje willen. Nou ja, tegelijk is er een hele slag in te maaien. Maar er ben ik hele goede dingen die wij in accenten... het accent van Kaaspel en ik ha. Het voorbeeld daarin is het Kanarenhof... wat ze nou in Rust ontwikkelen ha. Ja. Een prachtig voorbeeld, weet je, echt dat meerskipsgevoel weer waarom krijgen. Ja, maar ik begreep wel dat een Kanarenhof, daar gaat heel wat procedures omheen voordat dat überhaupt... komt dat net in de oude bankgebouw? Wat is het? Meer een squalengebouw. Oh, het oude squalgebouw, ja. Nou, het is natuurlijk hier Burger City, hè, dus daar heeft... dit Tjerkse deel doet net mee. Nee, dat klopt. Daar gaan ze wel ik wil starten als een traject. Maar daar weer nevens wat ik kan, maar precies weet ik het natuurlijk ook net. Wie eigenlijk, net genoeg goede mensen, goede mensen ben natuurlijk altijd, maar die de Karloeken wonen. Ja. En in de Karspelen wie er echt een ploeg die dat zullen we dan nou ook, die echt opstonden zijn. Wie willen graag van BBB, van de gemeente, wat betekenen. En hoe is het nou, want hier in de provincie gaat het eigenlijk best wel goed met de BBB. Hè? Maar landelijk, hebben ze wel even een tats op een neus gaan. Hoe is je ster nou? Ja, vind ik lastig, want ik zit er natuurlijk net tussenin. Het landelijke, de juist een prutten van en in de media staat natuurlijk ook een heel prutten. Maar de beste zelf net bij, dus daarom nou echt een waardeoordeel want ja, dat vind ik wel heel lastig. Als je het zeggen naar het provinciaal en hoe het hier in Friesland gaat, ja, het gaat hartstikke best. En ik denk echt wel dat dat in landelijk West is. Ik bedoel, dus slogan wie in de campagne die het BBB levert. Dus dat is eigenlijk wat we vastjennen. Of het nou landelijk, gemeentelijk of provinciaal is. Wie willen graag ondergang? Wie willen graag waarbaar wijzen? Stel je voor, Maart, het gaat al je grandioos, misschien best wel wethouder. Nou, dan is mijn eerste stap om de inwoners te bedanken. Want dan hebben ze toch het vertrouwen in mijn mission. Heel, nou, wat dat zou mijn vraag wezen, maar nadat ze bedankt heeft, wat zou ze dan het allereerste graag aanpakken willen? Nou, ik denk dat ik toch echt wil beginnen zo met jaren wat, je had meerdere punten ik weet je, graag inzetten willen. Als je al wethouder maai is, natuurlijk echt nog heel snel, hè? De grote stappen, hè? Nou ja, dan moet je eerst nog maar weten welke portefeuille dat het haast. Maar in principe, ik zou eerst beginnen met wat er op het gemeentehuis zelf rint. Waarin ze nou wat zien om wat binnen de grootste dossiers vanuit de mensen die te werken. En dat geeft matchen met de inwoners die te wenjen. En dat is wat meer, wat dichter bij de mensen komst. Hoe lezen maar de mensen dat je jaren wat speelt er nou en net hoe de mensen praten. Nee, maar de meesten en die zo'n cursus die is niet in het test, hè, van hoe heet het, we kennis maken met de politiek, hè. Dus ik ken een meesten die dat je niet in het hè. Dan ben je natuurlijk maar een breed gremium aan de slag, dus ik van orenpartijen. Ja, leuk. Ja. Het is, het is ten eerste al die cursus die we op het gemeentehuis hoorn is een enorme kennisboost west wat dat dan gaat. Ja. Hij is natuurlijk te maken met orenpartijen, maar kijk wat Craig Dekker zei. Aan de ene kant haast natuurlijk de verbinding die het ziek is. En aan de andere kant moest op bepaalde punten misschien ook wel weer wat meer opkomen voor de inwoners. En daar ben ik heel nieuwsgierig naar wat er in alle programma's staat. En, want je toch ergens een soort ambitie, hè? Er is een jong gezin, begin geen onvriendelijke vragen stellen, hè? Maar hoe jong bist u? Of is dat vrijwijs mij? Maar alles vrij. Je had een keer een Ieperboek. En dat bleef ik kijken. Ik ben 33. En hij komt uit een hele politiek geladen gezin, of omjouwing, of is het in die studietijd ontstaan? Ergens moet je op een gegeven moment denken van ja, daar ga ik me voor inzetten, daar ga ik aan. Waar komt die ambitie bij of die? Maar eerlijk, we had helemaal net. Ik ben wel natuurlijk opgegroeid met de meningen in het boerenleven, want daar is natuurlijk een heel soort agenda. De stikstofproblematiek en alles wat ermee omgaat. Maar ik had nooit echt een politieke ambitie gewoon tot op het moment dat ik in het tot vrijwilligerswerk en de jesten prutten. Ja. Meestal die dan, dan viel ik toch wel een soort verantwoordelijkheid die ik neem voor om te zien dat ik wat, budgetten kan. Mooi. Ja, en is er iets te zeggen van dat zoekt toch echt wel voor jonge politici verhoren willen? Of?
dan zou ik als eerste misschien dan toch wel denken aan de werkbelasting die te leidt. Het houdt vol in. Ik ga een jong gezin inderdaad en graag warber. Maar het is wel een heel prutte. Dus wat dat dan gaat, zou ik dan dat zou ik dan wel als belangrijkste vinden van jonge politici. Dit wat er op die aankomt. Dat is het zeker. Want dan heb ik nou die een fulltime job of. Nee, ik werk je 4 dagen in de week. 1 dag in de week bij de baan. En die 4 dagen werk ik bij Stallenrichten, deze Stallenrichting. Ja. Is best wat optimistisch wordt het boerenleven in, nou laten we eerst maar Friesland zitten, maar... Het algemene, dat vind ik een lastige, want er gebeurt zo volle landelijk om nou te zeggen, we gaan sa en sa. Maar ik ben wel heel optimistisch over de mensen die te werken. Als ik als justbuurs in de gemeente, de agrariërs die er zitten, maar ik onbelangen aan agrariërs. Er zit zo volle wilskracht en zo volle optimisme, inzet. Ja, dat moet toch goed komen, kunnen zo zeggen. Ik weet, maar in die familie Bjork het nog steeds... Ja, klopt. In Hengelo? Ja. Ja, de broers of die Hartemem of... Omke. Een omke. Ja. Aha, dus en is het een veebedrijf of wie het? Een melkveebedrijf, ja. Melkveebedrijf. Nou ja, de melkenprijs zit ik onder druk. Dus, ja, hij is zakken. Hij is zakken, ja. Het lijkt me, wij praten gewoon sowieso vast nog een keer weer. Want nou, richting de verkiezingen. Heeft een slogan voor je eigen programma of komt dat nog? Dat komt al, ja. Nou, we moeten ik wat overletten voor de verrassing, hè? Wij houden wat over voor de verrassing. Het wie even een kennismaking. En volgens mij... ja, ik ben heel benijd. Ach, Karspelen, er komen aardig wat naaie mensen op de listen. Dus het wordt er zeker spannend. Maar wij weer een beetje op de hichte van. Annemiek Venema, de listloeker voor de BBB 8 Karspelen. En nou, we gaan vast meer van haar jaren. Dankjewel. Dankjewel.